Wijchen, volgens archeologische vondsten al ontstaan in de steentijd. Wijchen is lange tijd een agrarisch dorpje geweest. Een tijdje hebben er nog rijke Romeinen gewoond, maar de langste tijd was Wijchen een boerendorp. Op 20 juli 1816 kreeg de gelijknamige gemeente voor het eerst een eigen gemeentewapen en bestond uit een kerk, een kasteel en wat boerderijen. In 1872 kwam daar de spoorbrug bij, met in 1881 een eigen treinstation. In dat jaar kwamen ook de eerste grotere bedrijven naar Wijchen, zoals Notenboom en 11 jaar later Erven Kooijmans Mes. Dit was ook de tijd waarin Wijchen nog bekend stond om de grote veemarkten. In 1906 brandde het kasteel volledig uit, maar was 2 jaar daarna weer helemaal hersteld. En in 1931 opende Toon en Truus Verploegen hun eerste kroeg in de Woezik. Hoewel Wijchen constant in ontwikkeling is, lijkt in 2018 Wijchen op één plek de tijd stilgestaan te hebben. Bij de welbekende Oude Molen. Deze oude fabriek is een van de weinige Nederlandse molens die nog in werking is als toen. De huidige molen is geopend op 24 september 1799 en is een meelmolen. In die tijd verpachtte het kasteel grond aan de boeren in Wijchen. Hen werd verplicht hun granen bij deze molen te malen. Vanaf 1953 was Henk de Klein de molenaar tot ongeveer 1960, toen de broodfabrieken opkwamen en het voor boeren niet meer interessant was om hun graan naar een molen te brengen. Vervolgens was de molen als fabriek niet meer rendabel en werd gesloten. Lange tijd stond de molen stil. En stilstand is achteruitgang. Ondanks het bordje verboden toegang klom de jeugd in en op de molen. Al snel raakte de molen vervallen, tot de gemeente de molen in 1974 kocht en op wilde knappen. Dit onder andere om de entree van Wijchen mooier te maken. Er was immers net een nieuw stationsgebouw onderaan de Molenberg opgeleverd. Het was een groot feest toen in 1975 de herstelde molen werd heropend als monument. De molen draaide als vanouds. En dit werd in stand gehouden door de nieuwe molenaar, Dominique de Klein, de zoon van Henk. Ook werd Dominique molenaar van de molens in het Openluchtmuseum te Arnhem. In 1985 werd de Wijchense molen overgenomen door Rolf Klip. En in 2006 door Jan-Willem Bukkers. Momenteel is het de beurt aan Jeroen van de Water. Rond 1900 zag je al de eerste molens in Nederland die werden afgebroken. Vooral in de grote stad. Hè. Daar namen de grotere fabrieken het al over. In de jaren 30 heb je crisisjaren gehad. Toen werden heel veel oude molens weer uit de slop getrokken en in werking gesteld. Toen kwam de oorlog. Dus daardoor zijn de molens wat langer blijven bestaan. En de meeste molens zijn na de oorlog gestopt. En deze is eind jaren 50 gestopt als molen zijnde. De Wijchse molen is natuurlijk heel bijzonder omdat het de mooiste molen is. Omdat hij op een oude rivierduin staat, dat is bijzonder. Maar het meest bijzonder is dat hij nog steeds dagelijks wordt gebruikt. Dat is in Nederland bijna niet meer. De meeste molens in Nederland worden gebruikt gewoon, als toeristen om te laten zien hoe vroeger het ambacht werd gedaan. We gebruiken de wind, we gebruiken de stenen waar het graan tussen wordt vermalen tot meel. En daar maken we heel veel diverse producten van cake, pannenkoeken, broodmix, eigenlijk van alles om thuis te bakken. En dat is uniek, want in de meeste molens in Nederland wordt geen graan meer gemalen. Nee. Het graan komt binnen, tegenwoordig met een grote vrachtwagen. Dan moet het graan 3 verdiepingen omhoog. We werken in de molen van boven naar beneden. De ene hoogste verdieping is, daar ligt ons graan. Verdieping daaronder, daar liggen de stenen. Ja, dat zijn onze molenstenen. Die worden uiteindelijk aangedreven door de wieken. Daar komt het graan tussen. Daar maken we mooi volkorenmeel van. Dan zitten we weer verdieping lager. Nou, van volkorenmeel kan je volkorenbrood maken. We maken ook bloem van dat meel. Zeven de semelen eruit, de vliesjes eruit. Dan hebben we mooi bloem. En vanuit daar mixen we er andere grondstoffen doorheen. Om de pannenkoeken voor te maken of cake of brood mixen. Dat doen we handmatig allemaal inpakken in zakjes. En dan verdwijnt het. Helemaal onderin zit de molenwinkel. Kijk, de molens zijn beschermd in Nederland. Het is een rijksmonument. Maar het ambacht, hoe maak je van een graankorrel een mooi brood, dat is bijna verloren. Want
Dat is er nog maar op 10, 15 molens in Nederland. En daarom is het nou voorgedragen voor de erfgoedlijst van de UNESCO. En hopelijk wordt dat toegekend. Ja, dat biedt natuurlijk mogelijkheden. Ja, ik vind het een geweldige fabriek om mee te werken. Hè. Je bent met de natuur bezig, met een natuurproduct. Je bent met het weer bezig, met de wind ben je bezig. Klanten die binnenkomen, tevreden klanten. Toeristen die komen van Amerika tot Australië. Het komt allemaal hier binnenwaaien. Ja, je bent en dat maakt het mooi. Ja. En, ja, dat je nog iets doet wat bijna weg is. En dat behouden blijft. Ja, dan gaat mijn hartje sneller van kloppen. Ja. Grote banaan. Ja, helemaal goed. Hey, wat wil je laten worden als je groot bent? Molenaar. Voor de oorlog was dus dit een hele bekende paardenmarkt, een van de grotere in Nederland. Was ook in hoofdzaak omdat er dus vaak militairen kwamen, dus uit de omringende landen, ook Duitsers en Belgen en ook van het Nederlandse leger. Die dus kwamen hier om paarden te kopen voor dienst in het leger. Dus, er werden kanonnen en dergelijke, die werden getrokken door paarden. En daar waren nogal wat van die dieren nodig. Dus er was hier een levendige handel. Dus er zijn in de jaren van rond 14 en 18 zijn hier veel paarden weggekocht door het leger. Na de oorlog is die markt helemaal verdwenen, zeg maar. En in 1951, toen vonden ze toch dat dus eigenlijk weer nieuw leven ingeblazen moest worden in de markt, zoals die dus voor de oorlog was. En ze hebben dat ook geprobeerd. En is er eigenlijk een grote veemarkt wel opgezet. Maar die heeft in maar een jaar of 5 heeft die, kunnen bestaan. Want toen kwam ook Den Bosch die kwam op en nog Leeuwarden, kwamen andere grote markten kwamen op. En toen is dus de markt de Wijche, die is eigenlijk in stille dood gestorven. In 1956 is het weer opgeheven. In 1982 geloof ik dat Jan Hendricks, die werd hier burgemeester in Wijche. Die kwam uit Doesburg. En in Doesburg was een grote veemarkt elk jaar. En hij vond eigenlijk dat Wijche wel een plaats was waar zoiets ook moest plaats kunnen hebben. Dat vond hij wel belangrijk ook. En die heeft daar dus onder andere Albert Gerrits, die was toen wethouder. Die heeft hij daarvoor kunnen interesseren. En toen waren ze ook bezig met de kasteelfeesten. En die organisatie dus die de kasteelfeesten op touw zette, die hebben toen ook die eerste markt op touw gezet. Inmiddels alweer ruim 30 jaar. Die boerendagen die zijn op een gegeven moment zijn die overgegaan naar de organisatie. Want de organisatie van de kasteelfeesten die vonden toch dat zij wel genoeg hadden aan hun eigen feest, zeg maar. En toen hebben ze dus een aparte organisatie in het leven geroepen. In hoofdzaak met gemeenteambtenaren, want de gemeente die heeft zich dat toen toegeëigend. En die hebben dus die jaarlijks op de tweede zaterdag van oktober hebben die markt georganiseerd. En dat was, in het begin was dat steeds een gemengde markt met kleinvee en met schapen en koeien en paarden. Die handel dat vindt tegenwoordig bijna allemaal plaats via internet. Hè, want daar is, net als in Den Bosch is ook een markt meer. En daar zijn nog wel enkele, net als in Bemmel en in Laren en in Hedel. Er zijn nog wel paardenmarkten. Maar in hoofdzaak is het toch hobbyboeren dus, die hier komen. Die vinden het leuk om hier te zijn en een dagje dus met mensen onder elkaar te zijn. Ja, daarnaast proberen we in stand te houden wat zeg maar vroeger het agrarisch leven min of meer inhield. Hè. Op zo'n dorp was er van alles te doen op agrarisch gebied. En tegenwoordig ziet niemand dat meer of kent dat niet meer. En op deze manier proberen we toch nog kleine stukjes een beetje te laten zien hoe dat het dus leven op zo'n dorp vroeger naartoe ging.
Ik ben Willy Verploegen en we zijn op dit moment in Verploegen Party- en Congrescentrum. Voorheen zeer bekend als Zaal Verploegen en in de Wiegse volksmond of in de hele wijde omgeving als De Ploeg. In eerste instantie was het het dorpscafeetje naast de kerk. Alleen de kerk was er nog niet. Dus mijn opa die heeft samen met een buurman een stuk grond geschonken aan de parochie om daar een kerk op te bouwen. En toen stond dus ook de kerk naast de kroeg, of andersom. En zo is het ontstaan. Mijn vader Michel die kwam oorspronkelijk uit Beekendonk. Hij is geboren als de jongste zoon van een grote familie van industriëlen. Mijn opa had een werkplaats voor spijkers te maken, van die oude vierkante scheepspijkers. En het was steeds verder uitgegroeid tot een metaalfabriek, tot een spijkerfabriek. En mijn vader was de jongste zoon thuis. En die heeft tot na de oorlog eigenlijk thuis als jongste kind van de familie meegedaan. Maar volgens mij niet erg enthousiast, was meer een vlierenfluiter dan een serieuze medestander in de fabriek. Na de oorlog is hij serieuzer geworden. De oorlog was natuurlijk toch iets wat allemaal invloed had op mensen. Hij had inmiddels ook een gezin, had kinderen. Hij had een studievriend, Steenkamp, en die was minister van wederopbouw in een naoorlogskabinet. En die heeft hem toen gevraagd om zijn secretaris te worden. En daar is hij een aantal jaren zijn secretaris geweest. En vanuit die hoofden had hij natuurlijk te maken met gemeentes waar geen burgemeesters waren of waar de burgemeesters verkeerd waren geweest tijdens de oorlog. En daar is hij toen bij een aantal gemeenten waarnemend burgemeester geweest. Dat heeft geduurd tot 1947 en toen is hij burgemeester geworden van Halsteren. Halsteren, Noord-Brabant, hoort nu bij Bergen op Zoom. En dat is waar ik geboren ben. Mijn oude broers en zussen zijn allemaal geboren in Beekendonk en de jongeren allemaal daarna in Wijchen. Maar ik ben de enige die buiten de gebakende wegen geboren is, namelijk in Halsteren. Daar heeft hij gezeten tot 1949. Toen heeft hij gesolliciteerd als burgemeester van Wijchen. Daar is hij echt met hart en ziel aan verpand geweest. Blijkt ook wel, want hij heeft een aantal keren kunnen promoveren. Hij heeft andere burgemeestersposten kunnen krijgen, onder andere Den Bosch, Hengelo. Maar alle keren heeft hij dat laten varen, omdat hij toch te veel bezig was met Wijchen. Ik ben Theo Verheijen. Ik ben 35 jaar bij de brandweer actief geweest, waarvan 25 jaar als officier. Ik heb dus in de loop der jaren heel veel meegemaakt en heel veel ook vroeger grote branden, boerderijbranden en zo. En vroeger was het zo, als we een boerderijbrand hebben, dan probeerden we met Wijchen zonder hulp van Nijmegen of Beuningen of Overasselt die brand te blussen. En met eigen materiaal en met eigen mensen. Dus tegenwoordig met die nieuwe regeling is het vaak zo, dan komt er één wagen van Wijchen en eentje van Beuningen en eentje van Nijmegen en die doen het gezamenlijk. Nou, de eenheid die was vroeger veel hechter als op het ogenblik. Want je deed alles met hetzelfde stel bij elkaar, je kende elkaar. Bijvoorbeeld, ik heb ook diverse malen gehad, ook met een ongeluk, met gewonden erbij. En dan zei ik tegen een van de mensen, jij gaat daar op de straat staan, want ik wist, tot als ik die niet deed, die viel direct flauw. Dan zet je iemand ergens in waar je dacht dat hij het beste voor was. Toen was de officier van dienst, de functie was anders dan op het ogenblik. Op het ogenblik is de officier van dienst, die wordt gewaarschuwd. Het voertuig rukt uit met de bevelvoerder op het voertuig. En bij kleine brandjes regelen ze alles. En bij grote brand komt de officier en die vraagt of bijstand of dit of dat. Maar vroeger was het zo, als wij de melding kregen, ik had zelf in de auto dus een zwaar licht en een sirene. En als ik een melding kreeg, dan ging ik zo snel mogelijk naar het adres. Dat was meestal het eerste. En na mij kwam de brandweerwagen aan. En die kon ik al wijzen waar hij naartoe moest, om dus moest komen staan en af moest leggen. Of eventueel bij grote brand riep ik al meteen op voor een tweede of een derde voertuig. En wij waren dus toen als officier van dienst altijd bij de brand volledig aanwezig. Dan werd het alarmnummer gebeld, dan ging de telefoon over heel vroeger bij Garage Koehorst.
aan bij Gerard Derks. Want Gerard Derks was ondercommandant. En die drukte op een knop en dan ging de sirene boven op het kasteel ging gloeien. En dan werden wij opgeroepen. Dan moesten we zo snel mogelijk naar de kazerne komen om dus de uitruk te doen. En deze brandweerwagen die staat nog daar achteraan, Stoffel. Die hebben we in 1955 gekregen en hebben 28 jaar heeft hij als uitrukvoertuig meegedaan. Terwijl tegenwoordig alles binnen 8 tot 10 jaar vervangen wordt. Maar toen de tijd hebben we 28 jaar met dezelfde voertuigen moeten doen. Die heeft het altijd gedaan, maar hij had ook de naam Stoffel. Want het vreemde was van die Stoffel, als we naar de brand toe gingen, dan liep hij 40 kilometer. En als we van de brand afkwamen, liep hij 60. Was hij warm en vrachtboerderijbranden. En niet alleen in Wijchen, maar ook dus Bergharen, Batenburg. Die zijn toegevoegd in de 60e jaren aan Wijchen. En daar moesten we dus ook de boerderijen blussen. En dan was het vaak zo, wij konden nog wat doen bij de boerderijen, want als het niet te ernstig was, dan gingen wij naar binnen en probeerden van binnenuit die brand te bestrijden. Want het rieten lag er zo op, en als je van onderuit spuit, dan spuit je het vuur naar boven toe. Dus dan moesten we proberen om van bovenaf naar beneden te spuiten. En dat hadden we, omdat we vrij veel boerderijbranden hadden, hadden we er redelijk onder de knie. Maar als je in Nijmegen of een andere korps had vaak, dan werd het echt niet beter erop. Op Teersdijk was het zo, de Woezikse straat, die was aan de rechtse kant Wijchen en de linkse kant was Nijmegens gebied. En dat hebben we ook al een keer gehad, er was er een boerderijtje op Nijmegens gebied in brand. Wij waren als eerste, maar moesten flink veel slangen afrollen om water te krijgen. Wij hadden alle slangen uitgehaald water en we waren aan het blussen. En toen komt Nijmegen eraan. En dat was net een officier in opleiding uit Amsterdam. Zo'n grote dikke kerel. Wat moeten jullie hier boeren? Wacht maar, zei, dat doen wij wel. Hoeft niet meer te blussen. Oh nou, oké. Maar wat deden wij? Wij draaiden de kraan dicht en rolden die slangen op. Toen hadden ze niet genoeg slangen, moest er een auto komen met slangen. Anders konden ze niet afgeblust krijgen. In september 1939 startte het ambt van burgemeester ter Wischa van Scheltinga, die vlak na de Tweede Wereldoorlog 6 hectare grond kocht aan de nieuwe weg voor industriehuisvesting. Op dit moment waren dat vooral aspergevelden, terwijl die markt net finaal ingestort was. Op 16 augustus 1949 was het de beurt aan de burgemeester Michel van Tiel om voor de op dat moment 9.205 inwoners een goed wonen te organiseren. Wil je een arme bevolking welvarend maken, dan moet je zorgen dat ze werk hebben. En er was in Wijchen een grote werkeloosheid. En toen heeft hij in feite een heel groot project opgezet met industrieterrein Nieuweweg. Toen nog tijd best risicovolle project, want je had geen industrieën, die moest je maar zien te krijgen. Maar dat is een project geweest waarvan, wat hij met heel veel verven gedaan heeft. Ik kan mezelf nog herinneren, de Nieuweweg, de aanleg van de Nieuweweg. Toen zat er inmiddels al Elting Meubelen, die zaten halverwege ergens in een bedrijfspand. Later zijn ze naar de Hoek gegaan. En ik was als jongetje, en ik denk dat ik een jaar of 8, 9 was, dan knutselden wij in de werkplaats bij Elting Meubelen net zo lang dat we een bromfietsmotor, een Solex motor op een step gemonteerd hadden. En dan gingen we op de nieuwe weg, die toen nog in aanleg was. Dat was onze scheurbaan, dan konden we eindeloos over steppen met een hulpmotortje. Dat is de nieuwe weg, zeg maar. Dat industrieterrein is in feite toen gegroeid en met alle zijwegen en zijpaden. En dat is de basis geweest waardoor de Wijchense bevolking gewoon banen kreeg en daar ook welvaart in Wijchen kwam. In 1951 werd de landbouwschool aan de Geitweg opgericht. En in 1952 startte de sociale werkplaats in Wijchen. Het Valendries-project werd gestart. Dit moest een nieuwe, mooie wijk worden voor de inwoners. In de jaren daarna werden de meisjesschool op Alverna, de ULO-school, de meisjesschool en de jongensschool aan de Oosterweg opgericht. In 1985 werd een uitgebreid plan industriegebied Nieuwe Weg ingediend en Wijchen kon gaan groeien. Elting was een meubelbedrijf wat in der tijd in Wijchen gevestigd is.
En wat direct aan klanten ging leveren. Dus niet meer aan de detailhandel, maar alles rechtstreeks aan de klanten. En daar zijn ze uiteindelijk groot mee geworden. Ik denk dat er op het hoogtepunt toch zo'n dikke 125 man aan het werk waren. We hielden ieder jaar een show in Amsterdam in de Apollohal. En daar was vanuit het Westen zoveel belangstelling voor dat op een gegeven moment er een stop was om de mensen binnen te laten van de brandweer. En als er weer 10 uitgingen, mochten er weer 10 naar binnen. Maar dan werd de hele collectie naar Amsterdam gebracht. Elting, dat was ook het eerste bedrijf in Nederland wat indertijd via Radio Luxemburg reclame maakte. Dat werd op zondagmorgen door heel Nederland beluisterd. De grote groei heeft hem inderdaad in de 70 en de 80 jaren gezeten. Hè. Juist ook de groei van Wijchen, maar ook de groei van de hele omgeving. Je ziet dat mensen toch meer te besteden hebben, ook op een andere manier gaan besteden als ze eerst hadden gedaan. Men ziet ook van, we hoeven niet thuis voor de buis te blijven zitten, als ze die al hadden, of bij de radio misschien nog. Dat ze zeggen van nou, we gaan ook uit, de vorm van uitgaan. En zeker de groei die Wijchen toen meegemaakt heeft, is bijna wel parallel gelopen met de groei ook van de zalen. Want ja, ik kan me herinneren dat ooit een burgemeester hier kwam zeggen dat het de 32e bouwaanvraag was. Dus zoveel verbouwingen zijn er wel geweest in die tijd. Mijn vader was laat ik zeggen, hij had een groot hart, maar was ook tegelijkertijd een figuur met een eigen wil en een eigen weg. Een eigen, ja, als hij iets wilde, dan gebeurde dat ook zo. En zo verkocht hij die kavels zelf op zijn condities, zijn voorwaarden. En daar geloof ik niet dat de gemeenteraad er toen veel in te vertellen had. Want dat was serieus. Heeft hij ook hele hectare verkocht destijds. En dat was hard nodig, want de kas van de gemeente was door alle investeringen behoorlijk leeg geworden. En toen heeft hij aan een oude jeugdvriend van hem, of schoolkameraad, eigenlijk, ze kennen elkaar alleen van school. Goevaars uit Best, die toentertijd bezig was om zeg maar te investeren in industriepanden, heeft hij hele hectare verkocht, waardoor de gemeente toen in één keer een klap inkomsten kreeg. En boven Jan komt. Overigens moet je dan denken aan een prijs, ik denk even een paar euro, een paar gulden per vierkante meter, want dat was in die tijd de prijs slechts. Goevaars zit daar nog steeds met een heleboel industrieën. Aan het einde van de Nieuwe Weg tot aan Elting, daar zitten zeg maar wat technische industrieën en daar zitten ze nog steeds, zijn ze nog steeds eigenaar van. Ik heb ook zo'n ander voorbeeld uit zijn periode, dat ook een heel mooi voorbeeld is. Hij komt ik weet niet welk jaar het was, maar hij komt op een gegeven moment bij het ministerie van Binnenlandse Zaken, omdat hij erg graag een subsidie wilde hebben voor scholenbouw. Maar vervolgens komt hij daar en zegt hij, nee, op dit moment is er geen. Nee, als je nou voor iets anders komt, dan zou. Maar er is geen subsidieregeling voor scholenbouw. Ja, zei hij, maar waar is dan wel subsidieregeling voor? Ja, zei hij, zijn ze voor een waterzuivering? Toen zei hij, ja, zei, maar wij willen ook een waterzuivering hebben. Toen zei hij, ja, maar daar haal je niet meer, want het moet maandag om 12 uur moeten daar de plannen van ingeregeld worden. En het is een historisch feit, het was, ik geloof donderdag of vrijdag. En hij heeft gebeld met de gemeente, met zijn secretaris, met de ambtenaren, met de dingen. En vervolgens iedereen heeft het hele weekend doorgewerkt. En in de raadsvergadering gehouden, zijn collegevergadering gehouden, zijn commissievergadering gehouden. Het hele proces van het ontwikkelen van een waterzuiveringsinstallatie van nul, dus er was niks, tot een compleet plan wat je in kon dienen voor subsidie, is in een weekendtijd geregeld. In maandagmiddag om 12 uur stond hij in Den Haag met een compleet pakket, financiering, raadsbesluiten, alles erbij. En de oud-Wijchenaren die toen in de politiek zat, kunnen zich dit ongetwijfeld herinneren. Want dat was natuurlijk een historisch feit dat hij dat voor elkaar kreeg. En we kregen de subsidie, de gemeente Wijchen kreeg subsidie en er kwam een wateringzuiveringsinstallatie. Mijn vader is in 1961 is hij, het cafébedrijf heeft hij overgenomen van mijn opa en oma, want ze vonden dat hij maar verder moest gaan. Zo werkte dat toen in de tijd. Hij was toen zelf nog werkzaam, in Os werkte hij. En na een aantal jaren vond hij dat er toch meer uit het horecabedrijf te halen was. En heeft hij in 1966 besloten om de eerste zaal te gaan bouwen. En daarmee de eerste groei in het hele horecaproces van dit bedrijf in elk geval in werking gezet.
Er zijn denk ik wel tientallen verbouwingen geweest tot zoals het nu is in elk geval. In eerste instantie was het natuurlijk ook een zaal voor de feesten en partijen, de bruiloften, allerlei feestjes. Maar ook de dansavonden waren in opkomst. In Wijchen werd er toen al gedanst bij wat toen nog heette Vonk, nu Sterrenbos. Ook Umberto deed wat op dansavonden. Alleen ja, mijn vader had een beetje het geluk dat hij ook de goede muzikanten op het podium kon krijgen. En al heel snel daar heel veel mensen op afkwamen. En ja, dat gegroeid is tot de bekende zondagavonden van de ploeg. Het waren in eerste instantie de regionale bandjes. Bandjes hier ook uit Wijchen, ook een aantal uit Maas en Waal. Maar ook heel snel heeft mijn vader contact opgenomen met toen de artiestenmanagers, de boekingsbureaus. En heeft hij het inderdaad ook verder gezocht en ook uit het Brabantse. En ja goed, een van de bands die al heel snel populair was bijvoorbeeld uit Maas en Waal het Lion Quintet. Maar uit Brabant de New Four. En ja goed, dat sloeg heel goed aan bij het publiek. En ja, al heel snel was dat een formule voor succes, dat ook goede muzikanten daar de mensen in elk geval op afkwamen. Ik heb een bijnaam en die is eigenlijk ontstaan door mijn vader en zijn broer. Die noemden ze allebei de Jiets, de kleine en de grote Jiets. Dat is weer een verbastering van Jilles Willems. Maar hoe het zit, weet niemand eigenlijk, want er is nooit iemand uitgekomen. En van daaruit ben ik discotheek gaan draaien eigenlijk. En er was voor niets op Club 69. En vanaf die tijd was het de Jiets draait voor niets. In 69 was een disco hier op de berg, op Alverna. Dat was een oud stenen gebouw, stond hier achter de oase eigenlijk. En daar werd dan 1 keer in de week op de woensdagavond disco gehouden of film. En op de zaterdag of zondag, dat was verwisselend, was er discoavond. En dat draaide ik toen gratis. En dan met mijn eigen disco ging ik overal bruiloftjes en partijtjes draaien. Bij voetbalclubs en zo zag je zo opgebouwd. En op een gegeven moment heb je naamsbekendheid. Je zit in Niftrik, je zat in Woezik. Van daaruit ging je weer een treedje verder. Ging je richting Horsen, die kant uit de regio kreeg je toen erbij. De Jietsbar is eigenlijk ontstaan. Toen draaide ik discotheek op Club 69. Maar dat kon maar 1 keer in de week of 2 keer in de week konden ze uit. En de rest moesten op straat liggen vallen. En toen heb ik een barretje gemaakt in de garage. Met een kacheltje erin, discotheek erin. En dan konden de jongens uit de buurt voor 75 cent een flesje bier komen drinken. En dat was maar 1 keer in de week. Van een uur of 7 tot 10:30, 11 uur. En dan was het afgelopen. Maar ja, dan zat je zo ongeveer met 20 man in een klein garagetje of schuurtje. En een pilsje te drinken, gezellig. Maar ze vielen niemand lastig op straat. We hadden een pot staan, dus het geld werd betaald aan mij voor het bier. Maar de winst ging in een potje. Want er werd de olie van gekocht. We hadden buiten een olieton staan om de kachel te stoken. En dan werd dan 1 keer in de zoveel tijd werd er dan voor de wintermaanden de olieboer besteld. Die kwam 200 liter in de tank gooien en dan werd daaruit betaald. En was er nog geld over, dan kocht mijn moeder kaas en worst. En dan kwam ze op de donderdagavond meestal even met de schaal binnen. Ja, ongeveer 1 meter in de garage. En dan was de schaal leeg. En dat was met geld wat ermee gebeurde. En voor de rest was het dan op. Ik heb zelfs meegemaakt dat ik verkeer kreeg dat ik weg moest. Dan vroegen de jongens uit de buurt, mogen wij dan toch losgaan? Ik zei, nou dat mag. Jullie mogen er gerust in, maar zorg dat ik niet tekort kom, dat alles schoon is. En dan kwam je de volgende dag thuis en dan ging je in de garage kijken. Er was alles afgewassen, het geld lag uitgestald op de bar. En je kwam niks tekort. Nee, dat ging keigoed. Iets wat tekenend was voor die tijd waren de hechte vriendengroepen. Vaak verzamelden zij bij zelf geïmproviseerde barretjes en clubhuizen in garageboxen en tuinschuren. Zo ook vriendengroep Het Keetje. Zo. Ja. Ik denk we moeten bij die melkfabriek zijn. De melkfabriek is ook weg dood. Een tijdje geleden. Ja. Een monument, hé. Goh. Dat was nog niet toen wij er woonden. Nee, dat was wel een monument, maar dat wist dit was vroeger pad of niet? Dat wist de rest van Wijchen nog niet. Zo, hè. Maar dit weet ik nog wel, hier was de garage, zeg maar.
Ja. Oh ja. En daarachter was het een put of iets of nog of niet? Het pad er niet zo Dan heb ik mijn spits toe, dan moet ik even binnenkijken. Hè. En die vloer, en toen nog heb ik op mijn werk allemaal meegenomen, dat marmer, dat heb ik gesloopt. Ja? Ja. Is dat hoor? Ja. Nou, alle woningen werden gerenoveerd en dan ging die marmeren plaat bij die boven de wastafel, die ging weg. Ja. En was er eigenlijk maar zo klein, joh? Ah, en dan hebben we hier met weet ik hoeveel man. Maar wij hadden door, hadden we toch banken gemaakt. Ja, niet zo. Ja, die rand, ja. In het begin hadden we melkkratten. Ja, die hadden we hier nog bij. Die was hier ook melk. Die hadden wij hier gestolen. Ah, ja. En als je dan geleend ze lang. Dan waren de banken en de tafel was ook van die melkkratten. En als we dan vijf hadden, deden we die ijzerkratten eruit en dan zetten we bierkratten op zijn kant eronder, dat we de hele aan alle kanten gewoon bier konden pakken. En dan hadden we die 5 liter fusjes als lamp aan de wand hangen, ja. Daar weet ik dan weer niet. Zelftappers. Daar weet ik dan weer niet meer. En hier zit de foto. Hier zit de oranje verf nog. Ja. Ja, hier zaten we dan met 20 man heen. Hier kwam de uitdrukking klemzuipen vanaf. Dus jongens, zullen we een biertje vatten? Eentje, om het af te leren. Eentje, ja? Hey. Dat deden we niet zo. Dat deden we nooit met opener, hè. Wie dit nou weer eens altijd? Dat kan op allerlei manieren, maar nooit met opener. Ja, zoveel hebben wij er niet opengemaakt eigenlijk. Nee, dat klopt. Jongens, proost hè. Proost. Nou, nog veel meer gelussen. Op het keertje. Op het keertje. Ik weet wel, ons mama had op een gegeven moment gezegd van, dan mogen jullie de schuur hebben en weet je wel. En daar hebben we toen omgebouwd. En toen hebben we... moesten we het ingerichten. Ja, er moest iets... de kratten om de banken van te maken, zeg maar, ja, die hebben we hier over de muur gewerkt. Van melk, die lagen buiten. Ja. We hebben planken, dat weet ik niet meer. We hebben op een gegeven moment, want in die tijd was het gewoon vuil. 1 keer in de maand was gewoon vuil. En dan iedereen kon alles buiten zetten. En zo gingen wij gewoon er gingen bankstellen, kussens en hebben toen allemaal gewoon naar binnen gesteld. Ja. En we hadden vloerbedekking, gewoon oude vloerbedekking rollen. Ja, maar dat is later. We hadden eerst verf, die oranje verf die er zit. En volgens mij hebben we zelfs ooit gewoon wat folie tegen de muur geplakt gehad. In de eerste instantie hebben we alles geschilderd, want die oranje verf die zie je nog. Ja. En dat gaf heel veel condens, omdat iedereen hier zat te puffen, te ademen. Er kon weinig vocht uit. Maar we hebben ook nog ventilatorplafond gehad later nog. Ja. Nee, die zat hier in die raam. Die zat hier in die raam. Ja, er is van alles. Maar goed, het moest in ieder geval geïsoleerd worden, want zoals het nou was met die dakpannen, dat was te open en er zat nog een soort Heraklietlaag eronder. Hè? Ja. Dus toen zijn we op expeditie gegaan om isolatieplaten te halen. Te vinden. Ja. Die lagen bij het spoor. Ja, vlak bij het spoor. Dat was vlak bij het spoor, daar hadden ze de Tampax. Helaas toen heette dat nog Tampax. Dan waaide je gewoon over het hek en dan kon je dat de volgende dag ophalen. Dus wij liepen... kon je opstellen en dan lag het een dag. En een dag erna lag het. En er waren platen van, ik denk zo lang als de hele keten. Hè? Ja. Dus en ook heel erg dik, hè? Die hebben met de zaag kapot moeten zagen. Ja, nee, maar er zat met 4 en groef. Dus dan liepen wij met 3 van die platen langs het spoor. Met 6 man denk ik, zijn we geweest. Met die platen op de kop allemaal helemaal hier naartoe gelopen. En die balken, dat waren stijgerbalken toch? Ja, ook eerst. Toevallig aan het bouwen in de buurt. Die houten stijgerpalen die toen nog met touw geknoopt werden. En gebijt. Ja, gebijt. En daar hebben we die Tampax plaat opgelegd. Nou, een heel mooi plafond. En daar hebben we blikken, inderdaad, bierfusjes. Fusjes van 5 liter, daar waren lampen, bodem eruit. Had ons toch meegebracht volgens mij van het werk. Van het werk, ja. Daar hebben we lampen van gemaakt. En daar hadden we allemaal bierdoppen, weet ik ook nog wel, tegen de muur aan. Maar op een gegeven moment hadden we toch 1 meter hoog of 1,5 meter hoog vloerbedekking tegen de wand. Ja. Op die foto, hè? Ja. Het werd te koud, denk ik, of zo. Maar wie weet nou wat want het begin had een andere naam. Ja. Knup. Ja. Knup 74. Knup 74. Dat weet ik dan niet meer, want ik ben toch ook van het begin. En weet je nog hoe dat komt? Nee. We hadden touw of zo. Ja. Knup erin. Ja. Wij gingen al naar de KW van Vienna.
Zondagsavond, de disco, en dat heette dan eigenlijk Club 69. Ja. Dat een keetje. Wij waren altijd hier, of in de zomer lagen we altijd op het gras daar bij het spoor. Ja. En toen op een gegeven moment had iemand bedacht in de schuur, ik dacht dat jij dat gedaan met ons man, dat we dan de schuur mochten hebben. We mochten die schuur, toen zijn we inderdaad begonnen met die kratten. En toen hadden we bij de Maas, bij de jachtdagen gingen we altijd zwemmen en daar had iemand een touw, dat was een heel dik touw, van zo'n scheepstouw. Ja. En meegesleept hier naartoe en een hele grote knoop ingelegd, ja, een knup in het wiegjes. Ja. En toen was dat een naam, knup 74, want een keetje was eigenlijk ergens anders. Hè? Dat was ergens anders, ja, dat hadden we dan afgekeken, een beetje. Beetje. In de Haardoorstraat was een keetje en dat was een soort... dat was eigenlijk gewoon dat weet ik nog, een illegale kroeg eigenlijk. Maar daar hebben wij ook nog een keer gevochten. Ja, dat klopt. Ja, maar ik zou niet... was ook vrij snel opgegeven, dat keer. Ik zou ook niet meer weten wat het is, maar ik weet wel dat wij toen met z'n allen naartoe deden, want er was iets. Er zal een Dennis wel zijn geweest. Nee, dat is niet. Dat is niet. En maar in ieder geval, wij gingen er in ieder geval met z'n allen naartoe en toen was het toch ook gauw tot afgelopen. Helaas slaat overal soms het noodlot toe. Wijche stond voor de oorlog bekend om de vele boerderijbranden. Maar door de vele fabrieken die toentertijd nog voornamelijk uit houten schuren bestonden, brak daar ook wel eens brand uit. Dit gebeurde met grote branden onder andere bij Roelofs, Gulen, Eromes, Miwaco en Eltink. 19 augustus 1964 kregen we de brandmelding van Eltink, Nieuweweg, Wijche. 19 augustus 64, in de middag, is de brand ontstaan door laswerkzaamheden, waarvan de vonken in de polyether terechtgekomen zijn en daardoor is de brand ontstaan. Op zich was de brand misschien te blussen geweest als er niet zo'n enorme rookontwikkeling tot stand gekomen was. Want dus vanaf het kantoor voor, waar dus nog op dat moment de rook niet was, naar achteren gelopen om te kijken, want die hoorde brand in de zaak. En nou, de eerste deur open vanaf het kantoor, de fabriek in, was het al stop. En jongens, zorg iedereen naar buiten, want de rook die komt eraan en hoe ver dat de brand op dat moment was, kon je niet meer beoordelen. Zo snel mogelijk de brandweer gewaarschuwd. En brandweer dus allemaal vrijwillige brandweer Wijche. En dus dat duurt even. Je zet de rookpluim, zag je al omhoog komen. Hè? En we doen goed wel daar waren, echt niet zo lang. Toen het dak instortte, toen kreeg je natuurlijk ontzettend grote rook. Wat ook altijd leuk was als zoon van de burgemeester, dat mijn vader, als de brandweersirene ging, want die had in die tijd geen telefoon, als de brandweersirene ging, dan zei hij altijd van bel eens waar de brand is. En dan belde ik koers en dan zei ik van god, ik moet vragen waar de brand is. En dan kreeg ik te horen waar de brand was en dan gaf ik dat aan mijn vader te horen. En dan ging ik op de fiets en mijn vriendjes en dan gingen we als een gek naar die brand toe. Het was een hele snelle, uitbreidende, felle brand. Wij mochten dus niet echt te dichtbij, maar wij stonden tegen de Sint-Brodo aan. Nou, ik denk dat met een veld ertussen van 40 meter. En op enig moment was het daar gewoon te warm. Ik kon er niet op blijven. Zo, en ik zie nog die vuurzee over misschien wel 100 meter breedte laaide dat op. Het was een enorme vuurzee. Het was niet te houden. Daarna zijn we dus gekomen. We hebben inzet gedaan. En ze gooien het dak op. En ik kijk en ik zie het dak op en neer gaan. Ik zeg, jongens, niet het dak op. Toen kwam Nijmegen ook nog met één wagen en die zetten de ladder tegenaan. Die zetten hun perslucht, legden ze op het dak neer. Wong! Dak zakte naar beneden, met perslucht en al, naar binnen toe. Jan Eltink, die altijd zorgde voor het schoonhouden en de krullen bij elkaar vegen. En die werkte dus veel in het stookhok, wat beneden was. Miste ze op een gegeven moment. Dus hij kon in het stookhok gezeten hebben. We konden niet zoeken, want die helse brand, daar kon je echt niet in komen. Maar
die misten we. Uiteindelijk dan contact opgenomen en gebeld en alles. En toen bleek dat hij dus de bus genomen had en dat hij in Beneden-Leeuwen zat. Die is gewoon naar huis gegaan. Hevige brand. En wij hebben ook nog moeite moeten doen, omdat dus daarna Sint-Prodo ook nog zat met die kunststof. Om dat dus allemaal dus, beschermen, want als dat gaat branden, ja, dan hou je het ook niet meer. We hebben dus vrij snel weer door kunnen werken. De kaartenbakken, computers hadden we nog niet, de kaartenbakken, alleen maar de buitenste randen van het papier aangetast was en de rest allemaal intact. Dus we konden het hele klantenbestand konden we zo weer uit de bak halen en mee verder werken. Vandaar dat we dus 's avonds ook bij elkaar gekomen zijn en om alles weer op papier te zetten en de spullen zover als wij de gegevens hadden van alles wat al klaar stond voor verzending en wat nog in de auto's geladen was, om de volgende dag gewoon weer te kunnen afleveren. Die carnavalswagen, hè? Als het gras 2 kontjes hoog is. Ja. Er moest een gelegenheid zijn om te pissen. Ja? Weet je het nog? Ja. Dan hadden we dus een melkbus. Maar, nou vroeg ik me laatst af, hoeveel liter kan er in een melkbus? Ja, dat is stikbaar. Halverwege was hij vol. Volgens mij 30. Dat bedoel ik. Ongeveer een halve optocht. Ja, een halve. En dan we halverwege de optocht in de vrieskou, dat die melkbus vol was, maar volgens mij zit er 50 liter in. Ja, klopt. Dus hebben we daar 50 liter bier verwarmd en in die melkbus staan te pissen. En dan heb die kruising bij juffrouw Simons, dat die vol was, dat we hem om moesten kiepen. En een plakkaat van die dampende pis. Ja, dat rookte, joh. Dat rookte. Het hele publiek, iedereen dook wel weg. Ja, en die mensen hadden zo niet goed. Oh, ik vond het prachtig, joh. Ja, klopt. Dat was wel leuk, ja. Maar dat was dus 50 liter bier en dan moeten we toch ook 50 liter of 50 Nou, liter hoeveel pis. man waren we niet? Ja, Twintig, ja, dat vraag ik me af. Want we Ja, maar dan moet er dan nog wel een beetje weg zijn. Volgens mij valt dat wel onder de prestaties die we Ja, gemaakt ik kan hebben. zeggen, dan krijg je nou nog een medaille voor, denk ik. Ik denk het wel. Nou iets moeizaam. Volgens mij hadden we toen ook 1 krat de man op de wagen. Iedereen had gewoon voor zijn eigen 1 krat bier. In ieder geval lust Van een optocht van een uur. Lust het in, het waren een krat. En er was er eentje die is toen zondags aan het eind van de achterover eraf gevallen. Ik noem geen namen. En die is in slaap gevallen en die is dinsdag pas wakker geworden. Die heeft de halve carnaval gemist. Dat weet ik ook nog niet. We hebben dit ook wel eens zo'n wedstrijdje en dan scheetlood met non-steken erbij. Dat is ook wel zo, hè. Ik kreeg ooit steek, want hij was de kampioen. Hij had ooit steekvlam en de brandweer moet hem bijna bekant. God, die lag helemaal op zijn rug. Dat was hem tot de kont toe afgebrand. Dat was ook een spelletje op de duurvot. Een scheetlood en dan ooit konden ze alles de non-steken mee vullen. Nou, we hebben ook nog wel eens iets onder de microscoop gelegd, toen niet, Pat? Er was ook altijd iemand met een microscoop bezig. Ja, en er was iets onder, wat bezichtigd kon worden. En toen bleek dat ik onvruchtbaar was. Eind 60e jaren, toen groeide die populariteit behoorlijk. En ja, goed, toen had men in de tijd nog niet, zeg maar, de sportkantines waar ook heel veel mensen nu, zeg maar, naartoe gaan. Dus was het vaak na het voetballen met z'n allen gewoon naar Verploegen toe. En daar troffen mensen zich inderdaad uit Wijchen, Balgooien, Niftrik, allerlei groepen. Mensen die gewoon wekelijks hier naartoe kwamen. Iedereen had een vaste plek, zeg maar, ook in die zaal. Hè. Men stond altijd bij die bar, bij die personeelsleden ook. Hè. Dat was ook wel een affiniteit die mensen hadden. Want ja, goed, men kwam gewoon ook wekelijks. En ja, goed, wat men nu heeft, dat er gewoon een hele andere vorm van communiceren is.
En wij waren gewoon de communicatieplek waar mensen elkaar troffen en met elkaar konden praten over wat ze die week, wat ze het weekend hadden meegemaakt. En dat werd dan hier afgesloten. En dan was het, nou, tot volgende week. Dan zijn we er weer. Nou, door het succes van heel veel muzikanten, optredens van ja, eigenlijk alle grote Nederlandse artiesten en bands in de tijd. Hè. Men praat inderdaad over de 70e jaren, over de Cats, de George Baker Selection, de Dizzy Man's Band. Allemaal bands die toen ja, volop hits hadden. Daarvoor nog Corrie Konings, Corrie en de Rekels, waar was het toen nog. En op een gegeven moment kregen we ook zeg maar, opnames van radioprogramma's hier in onze zaal. Live radio, de Hollands Glorie met Krijn Torringa, maar ook de laatste Los Vast uitzending. Met Jan Rietman was het op dat moment een van de populairste live radioprogramma's. Die is in elk geval vanuit Zaal Verploegen de ether ingegaan. Nou, die zondagen liepen natuurlijk gigantisch goed en door de groei van de zaal groeide natuurlijk ook het aantal mensen waar we binnen konden krijgen. En op een gegeven moment zaten we toch een gemiddelde van ongeveer 800 mensen per zondagavond. Ik kan me nog een optreden herinneren van The Shorts, ooit een jongensbandje met Comment Ça Va, een wereldhit in Nederland hadden. Goed, die mensen die kregen die hit, of die jongens, en ja, goed, via een gelukje konden we die mensen boeken op een zondagavond. Alleen ze waren nog zo jong dat ze voor 9 uur op moesten treden vanwege de wetgeving die er toen was. Alleen op het moment toen het 9 uur was, stond er ongeveer nog 200-300 man buiten voor de deur in de rij om binnen te komen. Dus ja, toen hebben we wel wat risico's moeten nemen met management van nou, we stelden het optreden toch maar even uit. Maar goed, dat waren momenten dat de zaal echt van boven tot onder uitpuilde. We reden over de Grazenweg ongeveer bij die sauna de Oase. Oh, ja. Dus en toen zei iemand van, ik moet je linksaf, maar we waren al bij de bord, dus hij gooit in één keer de stuur. Knal zo over de vlucht, zo de verkeersbord eruit. En toen kwam er in één keer allemaal rook, maar dat bleek de storm te zijn. Het bleek storm, oh, kom allemaal rook, het auto langs de kant. Dat bleek de storm te zijn, dus weer ingestapt, weer doorgereden. Even en verder gingen we rechtsaf, ballen gooien ze weg op, en toen sloeg je op bestuurslot. Dat klopt al niet, de knoem stond er stil. Dus, en ja, en toen stapten we uit en dan kwam aan de andere kant een politiebus eraan. Dus die stapte recht voor ons wel en zegt hij, je gaat zo heel netjes zo van, pannenheren. Ja, zei hij, ja, tegen een pulken aan gereden. Oh, zei de politie, was dat toevallig dit paard? Ja, zijn verkeersbord als in de bus liggen. En dan had je nog de meshallen naast Villa Mes tussen de Passenweg en het station. Toen Erven Kooijmans Mes hier vertrok, werd het pand gebruikt als een soort wijkgebouw. Meshallen gingen we eigenlijk best wel veel naartoe. Ja. Ja, Meshallen is een beetje, helemaal in het begin was het wijkgebouw, hè? Ja. En toen kwam er een discozaal erbij. En toen hadden ze in die grote hal kwamen op een gegeven moment evenementen, kwamen ook optredens en zo. En er was ook weer een samenwerking met het Molenhuis. Op een gegeven moment kwam Herman Brood, weet je nog? Ja, toen waren we uitsmetter van de Kratenclub. Ja. De Meshallen was een... Hebben ze jou nog betrapt? Die zaal die stond... Op het toilet. Die zaal die stond bekend om de makkelijk af te regelen geluid. Oh ja? Daarom wilden een hele hoop bands daar graag spelen, konden ze opnames maken van een live optreden. Hier kwam een zwager van mij, die kwam hier kijken op de disco. En die vond het wel stoer en zo. En die kwam met het idee van, zullen we dat 1 keertje doen, een avondje voor mensen met een verstandelijke beperking. Dan zal ik wel zorgen dat ik een zaaltje huur en dan zal ik zorgen dat mensen aangeschreven worden. Ik zeg, nou dat is goed, kom ik wel 1 keertje draaien. Nou, toen zijn we naar de Meshallen gegaan, daar heeft hij de zaal kunnen huren. Dat was ook een jeugddisco. En dan zijn we in april 1977 gestart. Met de eerste avond hadden we 18 bezoekers met een verstandelijke beperking. En dan het meerdeel omheen, ouders, broers en zussen en bekenden was er dan. Dus er zat toch wel een 60 man binnen. En dat was keigezellig. Ja, en dat is een beetje uit de hand gelopen. En nu draaien we 40 jaar bijna in april. En zitten we aan een gemiddelde van 220 tot 240 bezoekers. En nou, de grootste verschillen zijn gewoon, toen ze in het begin kwamen ze binnen van, ja, in een discotheek waren ze helemaal niet gewend. Want wij waren, ik denk, de eerste discotheek in Nederland die zoiets deden.
voor mensen met een beperking. Dus ze kwamen binnen, in de kleding kon je het al zien van kousjes met elastieken erin, niet opgemaakt. Ja, echt, ze werden echt als gehandicapt neergezet. En nu komen ze in de nieuwste kleren, ze zijn opgemaakt, geschminkt, ze hebben vriendjes, vriendinnetjes. Ze weten de mooiste en de modernste muziek, vaak nog sneller als ik, dankzij het internet. En dat was vroeger, ja, dat was het André van Duin, een Polonaise en een dansje. Dat kun je ook aan de filmpjes zien van toen. En als je de film van nu is, het echt, er wordt hardcore gedaan, er wordt de Tsunami wordt bijvoorbeeld gedraaid. Je krijgt ook gabbermuziek, Ali B is in. Maar ja, ook K3 komt erin voorschijn, en hoofdschouders, knieën en teen. Dus je gaat alle kanten wel op. En dat was vroeger niet. We waren in de meshallen, we zijn van de meshallen naar de Oase toegegaan eigenlijk op Averna. Omdat we een beetje moeilijkheden kregen met de bezoekers die daar kwamen. Dat was een beetje meer, ja, in de jaren 70 was het een beetje toch langharig gedoe allemaal. En die waren de boel een beetje verzieken. Er werd glas in de wc's gevonden en bij de taps en zo en in die bakken allemaal. Het was smerig en op een gegeven moment kregen we woorden met de bezoekers die er waren, die iets organiseerden. Nou, toen zijn we op een gegeven moment naar de Oase gegaan en dat is goed bevallen. En daar zitten we nu 35 jaar. We hebben een eigen discotheek erin. Dat is allemaal eigendom van Disco het Hoshuske voortaan. Eigen lichtshow erin, ook eigendom van het Hoshuske. We hebben sinds kort een stichting. Dus we staan helemaal vast, notarieel vastgelegd. Dus dit kan gewoon na mij mooi doorgaan. Deze verzoekjes die krijgen we nou al bij de disco, allemaal. Die schrijven ze allemaal zelf, op hun eigen manier. Jan Smit. Nee? Of Frans Bauer, sorry. De deuren gaan open, ze beginnen zachtjes aan binnen te druppelen en dan loop ik een beetje rond en dan ga ik met iedereen even een praatje maken, een eye over the ball en hoe het is. Dan komen ze bij mij en dan komen ze de verjaardagen zeggen wanneer ze jarig zijn deze maand. Die schrijf ik allemaal op, want er wordt halfweg de avond. Dan roep ik ze allemaal even om wie jarig is geweest en dan gaan we met z'n allen even een keer voor zingen. Dan komen ze de verzoekjes doen. Nou, dan is precies 7:30, word ik meestal aangepakt. En dan beginnen ze op de klok van de grote wijzer staat op de 7:30, dan moet ik achter dat ding. Het is nog erger als bij de baas. En dan beginnen we met ons eigen nummer. We hebben een liedje over het Hoshuske van zaterdagavond. Hebben we weer feesten, wordt de klok van de muur gehaald en al die poespas erbij. Dat is een eigen nummer. Dat hebben we met 25 jaar bestaan ontworpen. En dat draait nu nog steeds. Iedere bezoeker kent dat eigenlijk. En dan gaan ze verzoekjes doen. Dan hebben we om het half uur even 20 minuten, 25 minuten, hebben we pauze. Dan draaien we 2 achtergrondnummertjes of 3. Dan gaan ze met z'n allen erbij, of ze staan allemaal lekker te kwekken. Er wordt heel zachtjes achtergrondmuziek gedraaid. Want dan hebben ze de contacten die ze normaal door de week, ze moeten allemaal werken. En ze zien elkaar maar 1 keer in de maand. Dan zijn er bij die hebben verkering, maar die hebben alleen verkering hier op de disco. Dus ze zien maar 1 keer in de maand hebben ze verkering met elkaar. Dus dat is het leuke eraan. En dan moet je ook de kans geven om te praten, even te kletsen, iets te drinken en zo. Nu hebben we een groep van 15 vrijwilligers. Ja, je kunt ze overal voor inzetten, maar ze gaan er ook voor. Het zijn ook echt mensen die er gevoel voor hebben. En dat is het belangrijkste wat er is. Als het gevoel er niet is, dan moet je dat ook niet doen. In de periode 1950-1970 verdriedubbelde de Wijchense bevolking. Die mensen moesten ergens wonen. Dit waren niet alleen mensen die uit Wijchen kwamen, maar ook import. Mensen die werkten bij de bedrijven in Wijchen, maar ook buiten Wijchen. Bijvoorbeeld bij Philips, die nog in Nijmegen zat. Wat volgde was de ratiobouw. Het grootste nieuwbouwplan in Wijchen tot dan toe. 1400 woningen in Wijchen-Noord, compleet met school en winkels. Een plan om in korte tijd systematisch in grote aantallen dezelfde woningen te bouwen, waar veel gezinnen uit Wijchen en de omgeving relatief goedkoop konden huren. Momenteel worden de woningen met de rode daken al jaren bewoond. Kenmerkend aan de Wijchense wijken zijn de vele brede groenstroken en parkjes. Dit is een van de redenen waarom vele mensen voor Wijchen kozen. Dus bij Vielemes, daar lagen duinen en daar waren toch wel behoorlijke duinen. Want ik denk die wel 1 meter of 10 hoog waren. Dat waren net zoals nou de Smelenberg, dat is als het crossterrein. Maar het waren toch een aantal duinen die daar uit de vroege ijstijd lagen. En nu zou je er niet aan mogen komen. Nu zou dat dus een cultuurerfgoed zijn. Maar in die tijd was men, zeker in die naoorlogstijd, was men pragmatisch. Er moet gewoond worden, er moet goedkoop gebouwd worden. Fijn dat die duinen er liggen, dan hebben we goedkoop zand.
als je dan inderdaad over projecten van mijn vader praat, dan is er één project wat niet gelukt is en dat is de Loon-Zwaard. De Loon-Zwaard was zijn idee van als je industrieën aantrekt, dan hebben we nou een prachtig industrieterrein Wijchenoord, we hebben woningbouw, nou moeten we ook nog de zware industrie zien te krijgen. Hij komt uit Beek en Donker, daar was toen de Zuid-Willemsvaart net langs gegraven en dat heeft een enorme invloed gehad op de ontwikkeling van Tiels draadindustrie. Dus hij dacht van, goh, hier moet zware industrie komen, dus we moeten hier aan de Maas industrieën vestigen. En hij heeft dus een samenwerking over met de provincie en toen dat tijd het streekvest Nijmegen. Toen is daar de Loon-Zwaard tot stand gekomen en dat is eigenlijk nooit gelukt. Maar dan gelukkig bleek dat er ook in de zand en grind in de bodem zat en uiteindelijk is het dus een zanduitgraving en grinduitgraving. En daar hebben de beide gemeentes weer voldoende aan verdiend. In ieder geval zoveel dat de verliezen goed gemaakt zijn. Maar zeg maar, het industrieterrein Loon-Zwaard is nooit anders van de grond gekomen dan de paar industrieën die er nou zitten. We hebben een hele grote biljartzaal met een actieve biljartvereniging die toentertijd als eerste zeg maar ook Nederlandse, maar ook Europese kampioenschappen ging organiseren. Daardoor kregen we ook uitzendingen bij Studio Sport. En ja goed, daardoor wordt de naam in elk geval wel bekender. De biljartwedstrijden werden op een gegeven moment zo groot dat we het niet meer in de biljartzaal gingen organiseren, maar zelfs hier in deze grote zaal. Het werd helemaal omgebouwd tot één grote biljartarena, een aantal biljartstribunes er rondomheen. Alleen ja goed, we maakten het ook een keer mee dat de biljartwedstrijden niet zo vlot liepen als wij dachten. En het maar langer en langer ging duren. Alleen ja, we hadden op zondagavond nog steeds die dansavond en de band die stond al op de deur te kloppen. Terwijl hier de biljarts nog bespeeld werden voor de laatste finale plaatsen. En ja goed, dat was een behoorlijke race tegen de klok om toch in een goed uur alle biljarts eruit, tribunes eruit, podium erin en de band erin om toch weer om 8 uur, half 9 te kunnen beginnen. Ja, het zijn leuke herinneringen aan die tijd dat ja goed, door gewoon goed met z'n allen te kunnen werken, het ook neer te kunnen zetten. Als persoon, mijn vader was een echte Bourgondier. Mijn vader die was dol op lekker eten, die was dol op een goed glas wijn. Daar besteedde hij ook buitengewoon veel aandacht aan, dat heb ik van hem geërfd. En hij had, die man had gewoon schik in zijn leven. Dus er zijn bepaalde colleges van BMW geweest die gewoon vreselijk gezellig waren, omdat ze met z'n allen veel schik in het leven hadden. Dus toen Gerrit Jurissen er zat en meester Jansen als wethouder en Vic Lepoetre als secretaris, in die periode hebben ze met z'n vieren volgens mij heel veel gelachen. En ook regelmatig lekker gegeten. Die tijd bracht dat mee. Als je burgemeester was, dan kon je niet zomaar alles doen wat je wilde. Je moest je wel heel scherp aan de regels en de letter houden, want anders werd je erop afgerekend. En ik herinner me een anekdote. Wij zaten in België op vakantie en mijn moeder en ik, wij rookten. En mijn vader, die rookte ook, maar België was toen, sigaretten kostten nog niet de helft van wat ze hier in Nederland kosten. En mijn moeder en ik wilden dus natuurlijk volop sigaretten naar Nederland meenemen. Maar mijn vader die bezwoer ons, jullie smokkelen geen sigaretten mee. Jullie nemen geen sigaretten, smokkelen jullie mee, want anders dan raak ik daardoor mijn baan kwijt. Dan kan ik in diskrediet komen. Maar ja, mijn moeder en ik waren niet, mijn moeder was in dat opzicht een hele mooie. Wij waren toch niet van plan om ons die kans te laten ontglippen. Dus dan hadden we een plannetje bedacht dat we de centrifuge, we hadden een centrifuge mee, dat we daar de deksel van afhaalden en tussen tussen de roterende delen en de buitenkant kon je dus echt nou wel 10, 15 sloffen sigaretten stoppen, helemaal mooi volgestopt, dingetje er weer op. Toen ging mijn vader eerder moest hij een dag op en neer en toen nam hij vast de centrifuge mee. Dus ik heb hem keurig achter in de auto gezet en hij is in die tijd nog grenscontrole en zo is de grens overgegaan. Komt in Wijchen, pakt de centrifuge uit de dingen, houdt hem verkeerd om. Ik heb verdorie die schroefjes niet vastgezet. En er vallen zo een lawine van sigaretten aan zijn voeten. Nou, die was kwaad. Die is kwaad. Die heeft de open haard aangestoken, heeft alle sigaretten verbrand. En we hebben altijd ontzettend op een stond gekregen dat we dat gedaan hadden. Het was wel, want daar was hij heel gevoelig voor. En ik denk dat het ook wel politiek gevoelig had gelegen hoor, in die tijd. Laat ik zeggen, ik denk dat die openheid, dus mijn vader was absoluut een eerlijk man en straalde dat ook uit, dat zijn openheid, dat hij daardoor binnen de gemeenteraad van Wijchen heel veel voor elkaar kreeg. Dat was, ik denk niet dat hij in die tijd heel veel oppositie gehad heeft, want ze vonden het natuurlijk toch wel allemaal geweldig wat er door zijn werk
gebeurde. En ik denk dat dat openen ook daaraan meegedragen heeft. Het zit natuurlijk in de cel, daar zit in dat karakter, zit in het Van Tiels karakter, dat ze door kunnen drammen als ze hun zin willen krijgen. Omdat zeker als er zaken door procedurele punten of door procedures of tegengehouden worden, dan was hij, laat ik zeggen, als hij vanuit een verkeersoogpunt iets veiliger moest maken wat er een ongeluk gebeurd was, dan kon iedereen op zijn kop gaan staan. En of dat nou een raadsbesluit moest worden of dat niet moest, of iedereen zijn vergunning moest geven, niet, dan gebeurde het gewoon. Dan werd het, en daar had hij dan de macht voor, maar dan gebeurde het gewoon en dan ging het maar achteraf de goedkeuring. Maar als hij dat wilde, dan ging dat ook zo. En dan zouden niet veel procedures zouden hem tegenhouden. Het was dus vroeger ook zo dat je dus als brandweer zijnde meestal alleen brandweertaken had, met een enkele keer een hulpverlening. Maar tegenwoordig is het een kat in een boom en vaak waar dit rooster gezakt is. Dat kenden we vroeger niet. In de latere jaren wel, maar de eerste jaren was dat, dan moest je boer maar zien hoe hij dat vaker er maar uit kreeg. Ja, Wijchen is veel groter geworden. In die tijd was Wijchen nog echt, de meeste mensen kenden elkaar. Dat is het grote verschil en langzaam is er heel veel import bijgekomen. En toen dat tijd werkte bij Elting al diverse mensen uit Nijmegen en ik denk meer uit Nijmegen dan uit Wijchen uiteindelijk. Maar nu is de wereld veel kleiner geworden. De grootste verandering van Wijchen is dat het groter is geworden. Er zijn ontzettend veel wijken bijgekomen. Veel huizen, veel mensen van buiten Wijchen. Maar toch blijft het dorps. Het blijft, als je aan het fietsen bent, hey, goedemorgen. Of waar ben jij van? Of wie ben jij? Oh ja, die molenaar, die hoort daarbij, ja. Oh ja. Ja, dat vind ik wel mooi. Maar ook doordat we groter zijn geworden, hebben we ook alles. Hè? We hebben een station, we hebben sportclubs, we hebben een middelbare school. Ja. Eigenlijk hoef je Wijchen niet meer uit tegenwoordig. Van dorp naar kleinstedelijk geworden, dat is natuurlijk de grote kern. Nou, ik weet wel dat ik vrijdags dan wist ik niet hoe dat ik in Wijchen moest komen. Of dat ik nou met een brommer had of geen brommer. Of lopen of niet, want ik moest hier naartoe. Altijd, dat was ook altijd allemaal één. Ja. En als je 3 gulden bij had, dan hadden we 3 gulden bier en had een ander voor 7. Dan hadden we samen voor een tientje bier, zeg maar. Ja, alles werd gedeeld. Ik weet nog hoe je hier gekomen bent, Hans. Ik weet nog hoe je hier gekomen bent. Want ik zat op de levensschool en er zat Chris Segers zat mij in de Chris, ja. En via Chris Segers ben ik in Wijchen terechtgekomen. Oké. Ja, dat klopt. Ja. Toen, maar Chris Segers is denk ik nooit zoveel hier geweest, hè? Nee, minder dan ik. Minder. Ja. Maar ik weet wel, Chris die nam mij altijd, ik ging daar vrijdags hier naartoe en Chris kwam of later of zaterdags pas. En dan nam hij mijn zondags altijd mee naar huis en waar ze zat en dan had hij mijn vals bij hem in een das. Vandaar. En dan zette hij met mij aard op de brommer en dan was hij thuis en dan trok hij een das los en dan deed hij een beetje een brommer zo en dan viel ik in neer. En dan hebben we later nog een vader gezien. Dat was alles en ons moeder trok me dan weer naar binnen. Op 31 oktober 1970 kwam er een einde aan het ambt van burgemeester van Tiel. Op dat moment werd er volop gewerkt aan Achterlo. De wijken Homberg, Kraaienberg en Heilige Stoel. Werden er 100 nieuwe woningen in Wijchen West opgeleverd. Kon je nog iedere winter op het meer schaatsen. Werd de Elsthof gebouwd. Wijchen groeide van dorp naar stad. Zonder burgemeester van Tiel zou dit nooit gelukt zijn, al is het om zijn eigenzinnige manier van aanpakken. Later werd er een sporthal naar hem vernoemd. Maar op 30 mei 2011 brandde ook deze af. Ook vandaag blijft Wijchen groeien. Tijdens het maken van deze documentaire werd er gestart aan een nieuw gedeelte van de wijk Huurlingse Dam. En ook werd het woongebied Oostflank afgerond.
Wellicht kijken we hier over 30 jaar ook weer op terug als die goede oude tijd. En misschien spreek ik dan ook weer de voice-over van zo'n film in.